De sluis wordt de komende maanden voor 3 miljoen euro onder handen genomen. Die installatie die je daar ziet, die is bezig om zogenaamde groutankers de grond in te boren. Dat zijn holle buizen die wel 20 meter schuin de grond ingeboord worden. En dan wordt er dus beton ingespoten, geïnjecteerd, waardoor een betonklomp zich vormt om die buis. En die houdt dus die sluiswand vast. En er komen nieuwe deuren in. Het veiliger maken van de Ringersluis is onderdeel van een speciaal landelijk programma om het land te beschermen in het hege wetter. Een aantal jaren geleden is over heel Nederland besjoend of alle diken en kunstwerken, like sluizen, had hij nog wel onder eerste van Jorde Dijvel door. En er ben een groot project uitgekomen die het aanpakt worden moeten, omdat ze net maar onder eerste en de marms van Jorde Dijvel door. En ja, dit is een van die voorbeelden. De Friese kust wordt op 12 plekken veiliger maken. Kosten 122 miljoen euro. In heel Nederland gaat het om 92 projecten die het maar liefst 3 miljard euro kosten. Het werk moet dan in 2017 klaar wezen. De grootste put is het veiliger maken van 16 kilometer ondiek op het Amelaan. Na 2017 is het werk nog nodig, maar er gaat heel wat geld in om. En dat in tijden van bezuinigings. Je kan op een heel soort dingen kun je wel bezuinigen. Maar het gaat om de veiligheid, de basisveiligheid van 20 miljoen Nederlanders, van 100.000 Friezen. Dan mag je er geen euro afhalen. Het opknappen van de Ringersluis wordt voor een pad betalen door Lemstelaan. De gemeente wil achter de sluis een Nijwengebied maken. Het ene plan dat zit zo om een 28 appartementen hebben. Nou, en dat andere plan dat zal ongeveer gelijk wezen. Er leidt ik een haventje bij waar van de inwoners dan ik gebruikmeisje kennen. Dan kiest het door de sluis de IJssel maar op. De bouw van de wenten zal oer 2 jaar uitzetten.